Op woensdag zo'n maai dan organiseer je alweer voor de 5e keer de recreatieve Fluitenkruidloop. Wat is dat krijg voor evenement? Ja, dat is eigenlijk een evenement. Het is eigenlijk een recreatieve run. Normaal gesproken met hutrenners en of dravers, hoe ze maar nemen worst, dan gaat het vaak om de prestatie. En ik dacht van, dat ik nou eens iets organiseren voor mensen, dat ze rustig met elkaar praten kunnen tijdens het rennen, zonder het wedstrijdelement. Maar vooral ik geniet je van de natuur om hen heen. Ja, want ik vertelde in het eerste oor al even, piepkroet, dat is een van de Friese namen voor fluitenkruid. Aha. Maar je komt dus ik echt op die route bij het fluitenkruiddel? Ja, ik ga je dus een liedje 40 hier met mijn vrouw een praktijk gewoon in Kolmersweg, fysiopraktijk. En prutte draaft direct sinds ik begon bij mijn hutrennen, mijn per herseninfarct eigenlijk, doe ik 54 jaar wie. En de natuur hier is geweldig. En dus ik ken de routes hier en ik dacht van, nou, dat moeten we eens even in ere brengen. En zodoende ben ik toen in het VAR hier begonnen met de fluitenkruidlopen te organiseren. En ja, je zei kijkt alleen van dat mensen dan mooi pratend hutdraven kennen. Nou had ik dat ik wel eens bezocht, dat ging net zo goed, kijk wel zeggen. Maar je een beetje een betoefde hutrenner wezen? Ja, je mag wel enigszins een geoefende hutrenner wezen. Maar toch maar een tempo van 6 minuten tot 6 minuten 30 per kilometer. Dan moet dat voor de meesten die het hutrennen, moet het wel haalbaar wezen. Ja, nou zijn je krijgt van ik organiseer dit omdat het je zo mooi is. Maar ook omdat je zelf dus heel wat van hutdraven horen. Ja, ik hoor zelf ook griezelig van hutdraven. Ik maak je per jaar zat tussen de 2.500 tot 3.000 kilometer. Trainen prutten. Ik ren inderdaad ook marathons. Ik heb het letterlijk misschien nog wel eens een keer doorgaan, maar ik ga zo de hele wereld rond. Ik ben de eerste Fries die wereldmarathons, de beroemde Six-Star marathons rondgaan. Maar ik in Nederland, maar ik hoor ook griezelig van, ik ga in de buurt bijvoorbeeld een buurtrunclub oprichten. Om rustig mijn mensen gezellig even een rondje te draven op een snede mianne. Daar hoor ik ook griezelig van. En die ben er volle meer vanzelf. Ja, en dat ben dan ook de mensen die dan op die loop aankomen? Dat klopt. Het ben vaak wel dravers, ik maar zeggen, die echt bij een club zitten. Maar ook mensen die het voor hunzelf uitrennen. En ja, mijn waar het staat open. Het is een gratis evenement. Het is wel voor eigen risico. Maar herinneren we toch maar zo'n 40 mensen komende waasje in Venkleerster in de omgeving. Een prachtig mooie omgeving langs de fluitenkruidenpaden. En hoe lang is zo'n loop? Hoeveel kilometer? Het traject is naar keuze wat men wil. 4 kilometer of 9 kilometer of 12 kilometer. En elke keer die dit nou jet en een beetje betoefd is in het hutrennen, die kan dus haar nog opjaan of zit je hem al vol? De meeste mensen kennen zich nog opjaan. Er ben op het ogenblik een stuk of 20, maar het is meestal correct als de jaren staat dat ze tot het lijst staan en dat ze dan besluiten van nou, daar gaan we even heen. En zo'n programma als dit, die helpt direct bij vanzelf om mensen te enthousiasmeren. Ja, op uw website in de agenda, daar staat ook hoe je daarvoor opjan kennen. Daar staan de gegevens van Piet Boelens wel in. Dus als je mij dan wil en je jaren dit, dan zoek ze eens even op agenda bij RTV NOF op de website. Nog één vraag, ja, Piet Boelens, want je zei van ik maak zo graag marathon rennen en... Ja. Ga je nog wat in de planning dan? Ga je nog wensen? Ja, ik ga natuurlijk ook wat in de planning. Ik ga niet correct een paar weken verliezen in Enschede de marathon roman. En ja, een grote marathon die ik dit jaar hoop te rennen. En daar ging ik heen. En die zal plaatsvinden in Sydney in Australië. Op 31 augustus. En als ik dan nog wat energie oer ga, dan ging ik daarna nog naar Amsterdam. Maar Sydney is natuurlijk wel een unicum. Want in dat werelddeel ga ik nog net rond. Dus je wil eigenlijk alle werelddelen waar je gaat? In feite wel, want New York, Chicago, Boston, Londen, Berlijn. Ik ga al die beroemde en Tokio, Six-Star medals ga ik binnenhalen. Wie de eerste Fries, dat ik mij en Sydney wordt dan de Zonderstar. Dus dat, ja, lijkt het me sowieso wel mooi. En dat combineren we dan met mijn familiebezoek
in Australië van de vrouw, steeds, maar die had er familie waaien. Ja, nou misschien dat je er nog weer eens even oren waarom kom ik hier in de Weekend Nieuws Show om daarover te vertellen. Ja, eerst moet je maar even trainen, denk ik, in de fluitenkruidloop. Ja. Waar is die zo maaien? Het begint om 11:08 nog het goed haar. Klopt het. En de meesten kennen dus nog maar van. Zeker weten, ja. Mooi. Dat ze maar melden. Goed, en heel soort willen alvast. En meesten zoek maar even op een website van RTV NOF voor het aanmelden. Dank u wel, Piet Boelens.